zit in een grot. In het donker. Helemaal niks. Geen geluid. Geen zon. Niks. Ik kan de dood zo lang uitstellen als ik wil. Ik word toch ook levend begraven. Iedereen hier weet dat hij doodgaat. Maar nooit wanneer en nooit hoe. Die zekerheid is toch bizar. Onmenselijk. Dit is toch geen straf? Denken jullie wel eens na of iets een redelijke straf is of niet? Ik heb mijn eigen broer begraven. En nu word ik opgesloten in deze grot. Wat zal het met me doen als ik straks word opgesloten in die grot? Zal ik gaan eten? Je gaat denken aan het zonlicht, aan je vrienden, aan hoop. Ik denk dat je hoop hebt dat er toch iets gaat gebeuren. Dat Creon kan veranderen, dat het volk in opstand komt en het Hymen me komt redden. Hoe kan je hier ooit mee leven? Hoe kan je ooit nog gelukkig zijn terwijl je weet dat je iemand hebt opgesloten in een grot? Ik heb mijn broer geëerd. Wat mij betreft, ik zou aanvaarden wat er zou gebeuren. Door u te doen, ben ik tot een onmogelijke keuze gesteld. En heb ik mijn hart, mijn liefde, de menselijke ziel laten spreken. Koning Creon, ik kan me niet voorstellen dat u niet precies hetzelfde zou hebben gedaan. Je hebt gewonnen. Je kan me met een zuiver geweten vermoorden. Doof me. En de stad zal een betere plek zijn om te leven. Ik heb mijn broer begraven. Ik heb gedaan wat eervol is. Iedereen is hier met mij eens. In hun hart. Maar hun mond blijft dicht uit angst voor jou. Mijn eigen broer. Wat kan ik anders doen? Ik kan mijn broer toch niet laten aanvreten door de honden? Ik heb geen andere keus. Ik ben erheen gegaan. Ik zag hem liggen. Er was niemand in de buurt. Ik heb hem begraven. Ik had geen olie meegenomen, dus ik ging terug om het graf te zegenen. Hij lag weer boven de grond. Dus ik heb hem weer begraven. En ik zou het zo weer doen. Ik heb mijn broer geëerd nu. Mijn eigen broer. Wat kan ik anders doen? Je kan je broer toch niet door die honden laten aanvreten? Ik had geen andere keus. Ik ben erheen gegaan en ik zag hem liggen. Er was niemand in de buurt, dus ik heb hem begraven. Ik had geen olie meegenomen, dus ik ging terug om het graf te zegenen. Hij lag weer boven de grond. Koning Creon, ik kan me niet voorstellen dat u niet precies hetzelfde zou hebben gedaan. Je hebt gewonnen. Je kan me met een zuiver geweten vermoorden. Vermoord mij en deze stad zal een betere plek zijn om te leven. Ik heb mijn broer begraven. Ik heb gedaan wat eervol is. Iedereen hier is het met mij eens. In hun hart. Maar hun mond blijft dicht uit angst voor jou.